1 mei is de Dag van de Arbeid. En doorgaans vieren we dan met elkaar de solidariteit met alle arbeiders in de hele wereld, maar ook met mensen die gewerkt hebben of werkzoekend zijn. En dit jaar staat het wel in een hele bijzondere omstandigheden. Want er zijn mensen die knetterhard moeten werken onder hele moeilijke omstandigheden vanwege de coronacrisis. Maar er zijn ook mensen die hun werk juist kwijtraken of hun inkomen helemaal zien verdampen omdat de economie tot stilstand is gekomen. We kunnen er dit jaar niet voor bij elkaar komen om elkaar te bemoedigen. Maar als volksvertegenwoordiger van de Partij van de Arbeid ben ik er nog meer van overtuigd geraakt dat de zorg voor mensen en voor de natuur en de wereld om ons heen, dat die internationale solidariteit vraagt. En dat van levensbelang is voor onze toekomst.